Vandaag is de visdeurbel weer aangegaan. Het is 1 maart en dat betekent dat je vanaf nu weer urenlang en eindeloos onder water kan kijken in Utrecht. Ik ben Mark, ik ben ecoloog en 4 jaar geleden ben ik de visdeurbel gestart. Samen met Anne Nijs, stadsecoloog van de gemeente Utrecht en Janette Kamminga van het waterschap. De visdeurbel is een camera die in de Weertsluis in Utrecht onder water staat. En de reden dat die camera daar staat is dat die sluis eigenlijk het hele voorjaar dicht staat. En dat betekent dat vissen die daar langs willen zwemmen op zoek naar een plek waar ze zich willen voortplanten, hun eitjes willen leggen, er niet langs kunnen. Jij kan meekijken onder water en zodra je een vis ziet, druk dan op die bel en dan weten wij dat de vissen liggen te wachten. En wanneer er een heel aantal vissen liggen te wachten, dan kan de sluis weer geopend worden. Nou, even terugkijkend naar afgelopen jaren, want wat ga je dan straks zien? Nou, allereerst dit beeld. Die is een hele groep baarsjes die je voorbij ziet zwemmen, een hele school. Nou, wat misschien gelijk opvalt is dat het veel helderder is dan op dit moment. Het heeft heel veel geregend de afgelopen tijd en dat maakt dat het water vol zit met sediment, een duur woord voor zanddeeltjes, kleideeltjes, stofdeeltjes die in het water zitten en meestromen naar beneden. Kijk ook naar deze enorme paling die langskwam. Een paling is een hele bijzondere slangachtige vis waar we nog veel meer bij stil gaan staan. Maar zie ook deze prachtige snoek. Er zijn heel veel grote snoeken voorbij gekomen en ik hoop dat we dit jaar ook weer een paar prachtexemplaren gaan krijgen. Of wat dacht je van deze snoekbaars? Een hele gevaarlijke roofvis voor de jonge vis die hier langskomt, maar wel een prachtige vis om naar te kijken. Nou, verder zagen we een hele hoop baarzen. Baarzen vind ik persoonlijk een hele mooie vis. Nou, samen met deze vissen gaan we dit jaar vast nog veel meer vissen zien. Wat we gaan doen is dat ik je elke week een update wil geven. Een top 5 ga ik je geven. En elke week gaan we ook een visvoorspelling geven. Vandaag en morgen regent het nog een beetje. Maar komende week wordt het behoorlijk droog. En gaat de zon schijnen. Nou, dat effect zal nog niet heel sterk zijn, maar ik verwacht dat aan het einde van de week er al iets meer vissen in beeld gaan komen. Op dit moment is de watertemperatuur nog maar 7,5, 8 graden. Dat is best nog wel fris. Dat betekent dat alleen de vroege trekkers, zoals de snoek en de winden, al actief worden. Maar pas als het 10, 11, 12 graden wordt, dan gaan we steeds meer vissen zien. Nou, wanneer kan je nou het beste gaan kijken naar de camera? Natuurlijk de hele dag. Maar als je zegt van zoveel tijd heb ik niet, probeer dat dan in de 2 uurtjes na zonsopgang te doen. Dat is het moment dat vissen heel actief zijn. Maar kijk ook even aan het einde van de dag nog, net voordat de zon ondergaat, het laatste uurtje, juist in de schemering zijn vissen actief. Dit was het visdeurbel van deze week. Ik hoop dat je het leuk vindt. Komende weken ga ik jou meenemen met alles wat er langskomt en hopelijk volgende week al de eerste beelden van de vissen die door de Weertsluis heen gaan. Mocht je nou nog vragen hebben over de visdeurbel, over wat er onder water leeft, over de vissen, stel die vragen hieronder in de comments en dan probeer ik daar op een later moment antwoord op te geven. Kijk lekker mee, doe mee wanneer jij zin en tijd hebt en hopelijk gaan we samen weer duizenden vissen door de sluis heen helpen dit jaar. Ik heb er zin in, ik hoop jullie ook. Tot volgende week.